Wasbron, wat is de 1? Ik weet niet wat de 1 is, man. Waar moet ik beginnen? Whisky, India, whisky, alpha. Nikkers zijn groen als alfalfa. Paar keer alfa's, man. Wordt dat tussen kaakjes, Dumbo, swag. Zit je moe tussen haakjes. 7 on hoop, nigga doe dingen. Val even dood of dat soort dingen. Nou, rest in peace, zwem in urine. Kleine shout-out naar de machine. En een kleine shout-out, nee, fuck it, doe we groter. Nou, je moeder in een blootje. Ze is niet echt mijn type, hoor. Maar ik zou het wel wiepen, hoor. Jullie nikkers zijn dommetjes. Dus laat me afsluiten met een sommetje. Geen zorgen, ik ben snel klaar. Weer wat plus zijn is ontelbaar. 2, 3, 5, 6. Dit is de formule. Er is er geen 1, 2, 3, zoals deze 4, 5, 6. geef er nog 1. Dit is de formule. Hier is er nog 1, 2, 3, van deze 4, 5, 6. had je al 1. Dit is de